Als er één ding duidelijk is geworden in deze competitie, dan is het wel dat smaken echt heel erg verschillen. En dat is maar goed ook. Veel gehoorde reacties zijn dat de meeste gebouwen op zichzelf niet lelijk zijn, maar dat ze gewoon niet passen bij de omgeving. Nou, daarentegen werd ook gezegd dat dit juist de bedoeling is. Anders blijft altijd alles maar hetzelfde. Veel mensen vinden de grijze betonnen bebouwing van na de Tweede Wereldoorlog lelijk. Maar ook daar kwam weer een antwoord op dat mensen deze vorm, wat je soms brutalisme zou kunnen noemen, juist erg kunnen waarderen. Zoals het stadhuis in Terneuzen of de aula van de TU Delft. Er zijn ook veel voor- en tegenstanders van steden. Rotterdam wordt als erg mooi, maar tegelijkertijd ook als erg lelijk bestempeld. De ene persoon is voor flinke vernieuwing in een oude binnenstad, zoals het Diamond Hotel in Amsterdam. En de ander is daar juist fel tegen en vindt dat alles moet blijven zoals het is. Waar veel mensen het wel over eens zijn, is dat over het algemeen architecten geen rekening lijken te houden met de omgeving waar het gebouw in staat. De context, het totaalplaatje. Het gemeentehuis in Hardenberg wordt daar nog steeds als mooi voorbeeld van gezien. Het past gewoon niet bij de rest. Hoewel er ook een enkele inwoner van Hardenberg heeft gestemd die het gebouw inmiddels is gaan waarderen. Kortom, zoveel mensen, zoveel wensen. Er is superveel gestemd en dank je wel daarvoor. Ik heb veel reacties gezien dat mensen vooral naar hun eigen omgeving keken, wat natuurlijk logisch is, en er geen idee van hadden dat er nog zoveel meer andere opvallende gebouwen in Nederland zijn. En daarom vind ik de uitslag eigenlijk best verrassend. Ik zal het lijstje even met je doornemen. De shortlist waarop je kon stemmen is samengesteld uit de vaakst ingestuurde gebouwen. Dus simpelweg de meeste stemmen gelden. En in het begin was het opvallend dat het Diamond Hotel in Amsterdam heel veel werd ingestuurd. Dus ik dacht meteen, we moeten naar Amsterdam. Maar niets is minder waar. Let maar op. Op plek 7 staat met 6,5% van de stemmen het Agora Theater in Lelystad. Op plek 6 met 8,6% van de stemmen de Bakermat in Eindhoven. Plek 5 met 9,8% van de stemmen is voor het gemeentehuis in Hardenberg. Plekje 4 met maar 10,8% van de stemmen is voor, jawel, het Diamond Hotel in Amsterdam. Dan de top 3. Op de derde plek is geëindigd met 16,6% van de stemmen de Neudeflat in Utrecht. En op de tweede plek staat met 18,9% van de stemmen de Kattenrug in Tilburg. En misschien raad je het dus al, het lelijkste gebouw van Nederland 2024 met maar liefst 28,8% van de stemmen. En je ziet hem eigenlijk al de hele tijd in beeld, is het Circus Theater in Zandvoort. En daar gaan we nu naar binnen. Circus Zandvoort. Een zeldzaam gebouw in Nederland, want het valt onder het postmodernisme. En daar is volgens architectuur.org maar weinig van te vinden in ons land. Als Nederlandse hoogtepunten van deze stroming worden dit Circus Theater genoemd, maar ook effectenkantoor Oudhof in Amsterdam en iets recenter een winkelcentrum in Amersfoort-Vathorst. En dat was het wel zo'n beetje. Het Circus Theater stamt uit de jaren 80 en het ontwerp komt van Sjoerd Soeters. Die ken je misschien van een eerdere video die we hebben gemaakt over Haverlei. De 10 nieuwe kastelen in de buurt van Den Bosch. Over het circus was hij, achteraf gezien, zelf ook niet helemaal tevreden. Iets later kreeg ik de opdracht voor wat later Circus Zandvoort is geworden. Een gokhal midden in het dorp Zandvoort, waar de opdrachtgever naar me toe kwam en eigenlijk had 2 papiertjes, 2 A4'tjes, waar voornamelijk het aantal toiletten op stond. En daar ben ik begonnen met die velletjes over elkaar te leggen en in dialoog dat programma te ontwikkelen. Uiteindelijk hadden we dat gebouw bedacht. En ze hadden gerekend op 2 miljoen, maar het was 10 of zo. Hij zei, maakt niet uit, dit willen we maken. Dit hebben we samen in elkaar geknutseld. Dus ik ga wel naar de bank, ik ga het wel regelen. En toen hebben we het gebouwd. En je begrijpt, toen was ik plotseling de gerenommeerde of verguisde postmodernist in Nederland. En ik kreeg in de volgende jaren dan ook heel weinig opdrachten. Ik bedoel, iedereen dacht die man is gek. En hier kun je geen huizen mee maken enzovoort. En ik werd er wel wereldberoemd mee. Ik stond voor op de Holland Herald. Maar ik was eigenlijk... ik heb een hele winter thuis gezeten zonder werk.
Goed, terug naar nu. We gaan proberen om het heugelijke nieuws te vertellen aan iemand die hier werkt. Maar dat blijkt nog niet zo eenvoudig te zijn. Dit is echt al heel bijzonder om al rond te lopen. Hebben we hier... Oh, hier zou dan de balie zijn. Nou, dan gaan we maar naar het casino. En daar zullen wel mensen zijn, denk ik. Hoi. Wij zijn op zoek naar iemand van management of iets dergelijks. Ja, dat wordt lastig. Ja, de baas was er wel, maar die is weg. Oké, mag ik jou dan een vraag stellen? Tuurlijk. Oké. Het is namelijk zo, wij hebben een wedstrijd uitgeschreven. We zijn van het YouTube-kanaal Weet je dat ook weer? Okay. Wij bezoeken het hele land op zoek naar de meest bijzondere locaties van Nederland. We hebben een wedstrijd uitgeschreven voor het lelijkste gebouw van Nederland. Oké. En daar zijn jullie uitgekomen. Oh, dat is mooi. Dat is toch mooi? Ja, dus we hebben een speciale oorkonde voor jou. Oh jeetje, je hebt gewoon voor een heel jullie. ding gewoon. Ja, Jezus, zeker. Man. Zeker. Jeetje, mina. Kijk eens, we hebben een oorkonde. Jeetje. Bijna 30% van de stemmen kwam hierop uit. Theater Zandvoort, mooi dan, denk Circus ik. Zandvoort. Ja, mooi. Vind je Mooi, dat? maar lelijk. Wij kwamen net binnen, overal spiegels, alles. Maar wat is dit? Ja, die boven heb je die casino. Ja, het is inderdaad een raar gebouw, ja. Je ziet het, zo zit je op 4 eilanden. Ja, hieronder staan een beetje oude automaten. Ja. Boven wat nieuwere, ja, roulette. Ja, het ziet er ook niet zo heel splinternieuw uit, hoor, maar ja, het is er wel nog. Het doet, Het staat er al 25 jaar. het doet zijn ding. Het doet zijn dingen. Ja. En krijg je nou veel reacties van mensen? Ja, ik hoor niet echt vaak opmerkingen over het gebouw, dat niet. Wel misschien de binnenkant, maar niet van het buiten. gebouw zelf. Nee, wel dat het een heel uniek gebouw is. Ja. Blijkbaar de hele liste van Nederland. Maar ja, dat is... Dus ben je er trots op? Of, Ja, toch wel iets om trots te zijn, hè? Ja, nee, zeker. Ja, toch? Is ook. Het is een prijs. Het Circus Theater in Zandvoort is door de kijkers van Weet je dat ook weer met bijna 1/3 van de stemmen dus uitgeroepen tot het lelijkste gebouw van Nederland 2024. Nou, waarschijnlijk zullen we weer een aantal jaren moeten wachten voordat we een nieuw lelijkste gebouw uit kunnen kiezen. Want er moet eerst weer een hele hoop bijgebouwd dan wel gerenoveerd worden. Ik vond het in ieder geval een hele leuke verkiezing. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. En dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.